Het lied Groen ontluikt de aarde. Het is een lied met een opvallende geschiedenis. De 15e eeuwse melodie is gebruikt voor een geliefd Frans kerstlied, Noël Nouvelet. Begin 20e eeuw werd er een Engelse tekst opgeschreven, Now the Green Blade Rises. Het populair geworden lied werd vervolgens in het Duits vertaald, Korn, das in die Erde. En opgenomen in het Duitse Evangelisches Gesangbuch. Toen deze nieuwe kerkliedbundel in de 90er jaren van de vorige eeuw in Duitsland werd gepresenteerd, toen kwam lieddichter Sietse de Vries ermee in aanraking. Het gevolg was een Nederlandse vertaling. Je kunt het dus met recht een lied noemen met een internationale geschiedenis en een Europese uitstraling. Zoiets als Beethovens ode aan die Freude. Evenals in de Duitse bundel betreft het ook in het Nederlands een passielied. Maar dat passie en Pasen met elkaar verbonden zijn, dat valt in de tekst goed te horen. Het is het beeld van de graankorrel die sterven moet om vervolgens goede vrucht te dragen. Een beeld ontleend aan het Johannesevangelie, hoofdstuk 12. Dit bepalende beeld is aangevuld met soortgelijke beelden uit die gelijkenis van de zaaier die uitgaat om te zaaien. Een deel van het zaad valt op rotsachtige grond, harde steen tussen doornen. Het heeft allemaal met vergankelijkheid en dood te maken. Maar op de derde dag, wanneer de aarde groen wordt in Genesis 1, het is ook de dag van de opstanding. Op die dag is Jezus als het groene graan. Graan dat opstaat in de vruchtbare bodem van ons hart. Het is goed om nog eens te benadrukken dat heel veel kerkliederen gebruik maken van beelden uit de natuur. Niet alleen kerkliederen, trouwens ook de verhalen uit de Bijbel. Je zou kunnen zeggen dat de natuur voor godsdienst een rijke bron is van beelden, van symbolen en metaforen. Ze verwoorden iets van waar het in het geloof om gaat, een licht, cyclus van opkomen en vergaan en weer opkomen. En er is natuurlijk ook die opvallende band tussen natuur en kerkelijke feesten. Kerst als winterfeest, Pasen als lentefeest. Met al die terechte aandacht voor het milieu, voor het klimaat en voor duurzaamheid, is het mooi om die band te zien tussen geloofstaal en de taal van de natuur. Je zou in veel kerkliederen kunnen spreken van groene theologie avant la lettre. Laat ik eindigen met dat mooie klein paaslied van Hannah Lam, dat ook zo mooi aansluit bij de groene theologie van dit lied. Lente kleurt de kale bomen, door het leven aangeraakt, bloeien bloemen aan de zomen, zo wordt alles nieuw gemaakt. Juichend stemt het leven in met de toon van het begin. Die toon van het begin, dat is Genesis 1. De toon van het nieuwe begin, dat is Pasen. Het feest komt eraan.
van God verloren in de harde steen en ons hart in doornen vruchteloos alleen. Heen is de nacht, de derde dag breekt stad de wuiven als het groene gras.